Ja, schandalig. Dat getuigt net van verantwoordelijkheidsgevoel. Dat is het commentaar op het leegbluwen van de stwallen van Frisse Wind en List Soolsma juster in de extra raadsvergadering. Frisse Wind is er net mee eens. Wij hebben natuurlijk ruim 2 jaar die coalitie gehad. En we hebben al die tijd zo goed mogelijk geprobeerd onze taken in te vullen. En als je dan nu zegt dat je voor je verantwoordelijkheid wegloopt, dan vind ik dat een beetje kinderachtig. Krijgt dat moddersmieten woonde alwijzig een vak om. Nou, het verbaast me niet. Kijk, en daar waren we ook een beetje bang voor. Ik denk dat het misschien nog meegevallen is omdat we er niet waren. Het is hier nog slimmer kind. Ik denk dat het nog erger had gekund, ja. Hazer Belang, D66 en GroenLinks stapten 2 weken in de coalitie. Onder oren omdat haar stiel te bot verschilde met die van Frisse Wind. Het kan net zo wezen dat je dus iedere keer roepen van dan loeken we de stekker eruit als je hem dit of dat net mooi doet. Zo werkt het net. En dat willen wij net. Dat kun je 1 keer zeggen, maar dan is het natuurlijk wel gebeurd. PvdA, CDA en VVD hadden nou een soort van coalitieakkoord opgesteld. Maar daarin bij gelijks geen protest in de afvaloven. Hoe werkt het zo'n aannemend koersdocument? Wij kijken naar een aantal punten waar wij het samen als je trein in binnen. Als nou een van de andere partijen komt die zegt van nou we willen de rek alsnog voort hebben, dan kun je je voorstellen dat wij als strijdpartij zeggen dan willen wij dat er net in gaan. Dat is heel zwart-wit zijn een punt. Maar als andere partijen een constructieve bijdrage leveren met punten die zij van belang vinden, nou, dan geven wij dan machine eerst machine trein, maar letter ik maar andere partijen zeggen nou we vinden toch draagkracht voor om dan gezamenlijk maar in een brede coalitie te komen. Frisse Wind houdt er net mee op, zei Stevens. De partij zal bij de raadsbijeenkomsten ten gewoon weer aanwezig wezen. Maar als ze er nou de verkiezing weer bij binnen is maar de vraag.